merken hier bij hem en dus waarder van de medikeert. Ja, ik krijg dus op orenplakking in de provincie. Uit een troges Rijn, maar ik werd droege perioden. En hoe joen en vannacht sprutsen. We hebben vannacht en joen nog altijd een kans op uit een trog wat Rijn, droege perioden en temperatuur om bij de 14 of de 15 graden heen. En dat zijn best wel hege temperaturen. Er stiert net volle wind, zwak of matig en die komt meer en meer uit het zuiden en het zuidwesten bij. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt een dag met warmte. We hebben eerst bewolking, letter de zinnen, de meeste zinnen in de rin van de middag en in de joentijd. En we hebben toen temperaturen tussen de 22 en 24 graden, maar de heegste temperatuur in het oosten en het zuidoosten. Ja, de wind die komt morgen niet uit zuidelijke richting naar het zuidwest en die is zwak of matig, volgt letter op het dag hier en daar voort en gaat in de joentijd naar het zuidesten. Dan terug naar het vooruitzicht. Manje, een tegenwarme dag met zo'n 29 graden. Zinnen en nog eens een keer zinnen. Ze is maar een volle stroomdag en het kan zelfs op plakken in onze provincie 30 of 31 graden worden. Ja, terug naar Tiese. Ik heb eens een tegenwarme dag, maar dan krijgt het waar meer en meer zoel karakter. Maar zo'n 29 graden op plakken met 30 en letter op het dag de Rijn of tongerbuien. Maandje, dan is het oorwaar, betekent de Rijn of lichte Rijn, bewolking en 20 graden. En verder, we met een manje, maar weer even in het simmerwaarsje.